Kim, waarom begin jij je video's altijd hetzelfde? Wat bedoel je? Nou, je begint je video's altijd met dezelfde zin. Oh ja? Ja, je zegt altijd hetzelfde. Wat zeg ik dan? Hallo allemaal, that used to be. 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 Oh, hallo allemaal, that used to be. Ja, ze heeft gelijk. Ik deed het weer. Ik doe altijd hetzelfde. En ik zeg altijd hetzelfde aan het begin van mijn video's. Ik gebruik altijd dezelfde zin. Ik gebruik altijd dezelfde groet. En dit is eigenlijk omdat ik ooit heb geleerd dat als je een kanaal of weet ik veel wat, een brand wil laten groeien, dat het goed is om je video's altijd hetzelfde te openen. Of dezelfde soort woorden of zin of groet te gebruiken. Zodat de kijkers je gaan herkennen. En je een soort van brand opbouwt. Dus vandaar dat ik dat doe. En is er nog iets opgevallen? Natuurlijk. Want soms gebruikte ik dezelfde en soms hetzelfde. En allebei betekenen ze in het Engels the same. Maar natuurlijk zou het Nederlands niet zijn als wij gewoon weer twee verschillende woordjes hebben voor iets waar je in het Engels gewoon één woord voor hebt. Dus vandaar dat ik vandaag een video opneem over het verschil tussen hetzelfde en dezelfde. Want ze zijn niet hetzelfde. Het zijn wel allebei aanwijzende voornaamwoorden, dus demonstratieven. En je gebruikt ze als je iets vergelijkt met iets anders. En ze zijn identiek. The same. Nou, voordat ik je straks het verschil ga uitleggen, eerst nog even dit. Deze video hoort bij les 10 van de Dutch for Higher Intermediates cursus. In deze les bespreek ik verschillende soorten aanwijzende voornaamwoorden. Een paar weken geleden heb ik al een video gepubliceerd over zulk, zulk en zoon. En nu dus over hetzelfde en dezelfde. En een derde video komt later ook nog. Maar goed, als je dus meer wilt leren en meer wilt oefenen en meer Nederlands op B1 plus niveau wilt leren met mij, check dan de link in de beschrijving naar de cursus. En dan kun je zelf kijken of het iets voor je is. Dezelfde, hetzelfde. Dat heeft vast iets te maken met de en het. Ja, heel goed. Maar niet altijd. Nee, als het zo makkelijk was, had ik niet een hele video hoeven maken hierover natuurlijk. Wat voor voorbeelden hebben we tot nu toe gezien? 3 zinnen in de intro. Kim, waarom begin je je video's altijd hetzelfde? Je begint je video's altijd met dezelfde zin. En je zegt altijd hetzelfde. Dus hetzelfde, dezelfde, hetzelfde. En ik zei later nog een paar verschillende dingen, zoals ik deed weer hetzelfde, ik zei weer hetzelfde, ik gebruikte weer dezelfde zin, ik gebruik altijd dezelfde groet. Nou, het makkelijkste is als we beginnen met kijken naar dezelfde. Want dat gebruik je eigenlijk maar op één manier. En dat is als je een de woord in de zin hebt, of als die daar kan staan. Zoals we ook zagen, dezelfde zin, dezelfde groet. Ja, dan gebruik je dus dezelfde, want het is de zin en de groet. Maar als je een het woord zou gebruiken in de zin, zoals bijvoorbeeld het woord. Ja, leuk voorbeeld van een het woord is het woord. Ja, dan zeg je, ik gebruik altijd hetzelfde woord. Ja, dus als je in de zin een zelfstandig naamwoord gebruikt waar je direct hetzelfde of dezelfde voorzet, dan hebben we dus te maken met de regel dezelfde voor de woorden of voor het meervoud, hetzelfde voor het woorden. Nou, soms kun je een zelfstandig naamwoord weglaten in de zin. Bijvoorbeeld, in een paar jaar tijd ben ik heel erg veranderd. Ik ben niet meer dezelfde persoon. De persoon, dezelfde persoon. Maar ik kan ook zeggen, ik ben niet meer dezelfde.
En dan weet je in deze zin dat, ja, ik heb het over ik en ik ben een persoon. Dus ik ben niet meer dezelfde persoon. Welke lessen volg jij? Ik volg Frans en geschiedenis. Oh, ik volg andere lessen. Dan volgen wij dus niet dezelfde. Ja, wij volgen niet dezelfde lessen. Dan volgen wij dus niet dezelfde. Je mag lessen hier weglaten. Welke film heb jij gezien? Ik heb Die Hard gezien. Oh, ik ook. Nou, dan hebben wij dezelfde gezien. Dan hebben wij dezelfde film gezien. Ja, dus je hebt het al eerder genoemd, het zelfstandig naamwoord. Uit de context is duidelijk waar je over praat. Je weet dat het een de-woord is. Dus als je dan dezelfde gebruikt, dan mag je in dit soort zinnen het zelfstandig naamwoord ook weglaten. En dan weet je waar het naar verwijst. En dezelfde is dus een aanwijzend voornaamwoord. Om te zeggen dat twee dingen identiek zijn. En andere aanwijzende voornaamwoorden voor de woorden zijn deze en die. Deze is voor iets wat dichtbij is. En die is voor iets wat ver weg is. Dus als ik twee dingen heb waar ik naar wil verwijzen, kan ik ook bijvoorbeeld zeggen: deze is dezelfde als die. Of deze is dezelfde als deze. Of niet dezelfde. Maakt niet uit. In elk geval, dat kan dus ook. Nou, dit zijn de enige manieren waarop je dus dezelfde kan gebruiken. Hetzelfde kan je in meer gevallen gebruiken. Namelijk ten eerste met het woorden. Zoals dus dezelfde voor de woorden. Kun je hetzelfde gebruiken voor het woorden. Bijvoorbeeld, ik gebruik altijd hetzelfde woord. Ik wil graag hetzelfde gerecht als hij. Het gerecht. Ja, ik wil graag hetzelfde. Of wij wonen in hetzelfde huis. Want het is het huis. Nou, en hetzelfde kun je ook gebruiken met de aanwijzende voornaamwoorden die je gebruikt voor het woorden. Dat zijn dit en dat. Dus voor het boek, dit is niet hetzelfde als dat. Want dit is niet hetzelfde boek als dat. Maar er zijn nog ander soort zinnen waarin we hetzelfde gebruiken. En we hebben daar al veel van gezien. Bijvoorbeeld in de intro. Kim, waarom begin je je video's altijd hetzelfde? Waarom zeg je altijd hetzelfde? Nou deed ik het weer. Ik deed weer hetzelfde. Hier is hetzelfde. Zegt dit iets over het werkwoord. Niet over een zelfstandig naamwoord. Dus ik begin hetzelfde. Ja, ik zeg hetzelfde. Ik deed of ik doe hetzelfde. Ja, het zegt steeds hier iets over de actie van het werkwoord. Doen, zeggen. Of over een toestand. Dat iets is, in een bepaalde toestand is. Dan gebruik je alleen hetzelfde. Niet dezelfde. Nooit. Dat kan niet. Nou, als ik een zin heb zoals we bedoelen dezelfde en we bedoelen hetzelfde. Allebei deze zinnen zijn goed. Als we kijken naar we bedoelen hetzelfde, dan slaat hetzelfde op bedoelen. Wij zeggen allebei iets en misschien klinkt het een beetje anders, maar wij bedoelen hetzelfde. We mean to say the same thing. En als we kijken naar we bedoelen dezelfde, nu denk ik aan een ding, een dier of een persoon. Aan een zelfstandig naamwoord. We bedoelen dezelfde. Misschien hebben we het gehad over een man. Of over een cursus of zo. Ik weet het niet. We bedoelen dezelfde cursus. We bedoelen dezelfde man. Ja, we praten over dezelfde ding. Dus dit is een verschil hiertussen. Ik vraag me af of jij dat verschil al kunt voelen of nog helemaal niet. Want misschien is dit meer iets voor echt moedertaalsprekers. Nou, nu is het zo dat ik wat voorbeelden ben tegengekomen waarbij jij misschien kan denken van in deze zinnen wordt hetzelfde gebruikt, maar ik zou dezelfde verwachten. Waarom is dat? Bijvoorbeeld, haar toestand is nog steeds hetzelfde, maar het is de toestand. Waarom is het niet haar toestand is nog steeds dezelfde? Nou, misschien kan dit ook trouwens. In sommige gevallen kun je ze allebei doen, maar hetzelfde is hier ook goed. Of bijvoorbeeld,
Wij zijn niet hetzelfde. Waarom zijn we niet dezelfde? Wij zijn niet hetzelfde. Of mannen zijn ook allemaal hetzelfde. Geen verschil. Ze zijn allemaal even slecht. Dus misschien in dit soort zinnen zou je denken, waarom gebruiken we hier steeds hetzelfde en niet dezelfde? Nou, hier wordt het meer zelfstandig gebruikt. Je zet hier geen zelfstandig naamwoord achter. Zodra je een zelfstandig naamwoord erachter kan zetten, dan zou je hier dezelfde kunnen gebruiken. Dus mannen zijn allemaal dezelfde soort mensen. Of zo. Of wij zijn niet dezelfde soort vrouwen. Of zo. Maar nu gebruiken we het zelfstandig. Je zet er geen zelfstandig naamwoord achter. En het zegt meer iets over het werkwoord zijn. Over een toestand. En in de eerste zin zeggen we ook letterlijk, haar toestand is nog steeds hetzelfde. Je zegt niet, haar toestand is nog steeds dezelfde toestand. Nee. Dus in dit soort gevallen, als je een zin maakt met zijn, dan gebruik je daarna meestal hetzelfde. Want dan wordt het dus zelfstandig gebruikt. En tot slot, als je niet goed weet uit de context of je verwijst naar een de woord of het woord, dan kun je ze allebei gebruiken. Of je kan gewoon hetzelfde gebruiken, want hetzelfde kun je vaak in heel veel verschillende soorten zinnen wel gebruiken. Dus kies dan voor safe. Bijvoorbeeld je bent in een restaurant, je ziet iets wat op iemands bord ligt en je wilt hetzelfde. Ik wil graag hetzelfde. Nou, that used to be. Misschien heb je hetzelfde als ik en ben je wel een beetje klaar met deze les. Nou, dat is goed, want hij is alweer over. En als je wilt kun je nu dus oefenen hier met huiswerk. Ik zal jullie zo meteen een opdracht geven. En of in de Dutch for Higher Intermediate cursus. In les 10 staan nog extra opdrachten. En de theorie staat daar ook met nog meer voorbeelden. En dan dus als huiswerk voor hier. Ik heb 3 zinnen voor jullie. En vul in of je hetzelfde of dezelfde moet gebruiken. En in 1 van de 3 zinnen kun je ze allebei gebruiken. En welke is dat? Ja. Nou, zin 1. Dit is niet streepje kussen als dit kussen. Kijk maar, ze zijn anders. Ik heb andere boeken gelezen dan jij. Wij hebben dus niet streepje gelezen. En de laatste zin. Ik kan me niet goed concentreren tijdens het lezen. En ik moet dus steeds streepje lezen. Dus, wat vul je in deze 3 zinnen? Laat het me weten, zet het in de reacties. En de juiste antwoorden zet ik ook in de beschrijving trouwens. Ja, dus dank jullie wel weer voor het kijken. Als je nog niet was geabonneerd op dit kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands met mij leren, dan kun je je nu abonneren. En als je mij wilt helpen om te groeien hier op YouTube, geef de video dan alsjeblieft een like. Ik zie jullie heel snel weer in de volgende video. Doei!